vandaag weer een stap weer zetten richting het BCL carnavalstreffen in Heil. Wat zich op 17, 18, 19 en 20 november zal gaan afspelen. Vandaag gaat het vooral om de 20 november, want dan zal voor de eerste keer in de historie het Limburgs kampioenschap vastelovensoptochten plaatsvinden hier in de straat van Heil. Ik zal dadelijk het woord geven aan Jan Naus, onze onverprezen secretaris. Hij zal met een hoop cijfers, namen en gegevens komen. Daarna geef ik het woord aan de optochtjury die verzamelt op man Noord, Mark Hermans, de kost er helaas niet bij zijn, maar wel hier zijn Tom Boesborg, Ruud Stekelbroek, Frans Pollux en Mark Boumans. Ik geef het woord aan Jan en dan kunnen we gewoon beginnen. Ja, dankjewel Koos. Zoals je weet gaat het inderdaad over het Limburgs kampioenschap vastelovensoptochten vandaag. Ik vind het vrij lang om erover te kallen, dus ik zal het op dit moment horen als LKVO. Het LKVO is een onderdeel van het BCL carnavalstreffen 2005. Het idee is gekomen om de optochten wat jaarlijks trekt met verenigingen, om die een beetje leuker, gezelliger te maken. En daardoor hebben we gevraagd aan verschillende verenigingen om hun winnaar van de optocht 2005 af te vaardigen naar deze optocht. Een totaal van 486 personen die wat alleen al aan het LKVO meedoen. Daar hebben we even een overzicht van waar die mensen ongeveer vanaf komen. Je kunt zien, het Midden-Limburgse is zeer goed vertegenwoordigd. Het zuiden en het noorden in iets mindere mate, maar ook daar zijn nog mensen van hier gekomen. In ieder geval kunnen we wel zeggen van Maastricht doet Vrede Peel. Ik weet niet zeker of dat nog Limburg is trouwens. Ik dacht dat voor een behoorlijk zware jury, dus ook de deelnemers kregen het vrij zwaar wat dat betreft. Wat gaan we over door? Tot aan de prijsuitreiking die door Frans Pollux om ongeveer 6:30 gedaan zal worden. Als er tenminste niet langers te doen heeft. Op dat moment, heb ik gehoord. En wat mij betreft was het dit. Ik hoop dat je er genoeg informatie nu hebt. Mocht er nog vragen zijn, dan willen we die uiteraard beantwoorden. Die misschien aan de jury vragen willen stellen, of misschien zet de jury van nou. We hebben naar aanleiding van dit vooral toch wel een paar opmerkingen, kanttekeningen die we willen plaatsen. We hebben al nog wat aanmerkingen op parcours en deelnemers. We hebben ook onszelf opgedeeld in commissies. En dat is de voorzitter van de commissie optocht deelnemers. En die wil wat vertellen over wat wel meug en wat niet meug bij de grote optocht. Nou, wat eigenlijk niet meug bij de grote optocht is het gebruik van wagens. Dat klinkt heel stom, want bij een optocht duurt eigenlijk gewoon wagens. Maar ja, de organisatie heeft niet de vingers willen branden aan een problematiek die eigenlijk heel erg actueel is. De problematiek van de fijnstof. We willen niet hebben dat de fijnstofnorm hier in heel overtreden wordt. Toen hebben ze gezegd van we stonden alleen toe dat er wagens die op koolzaad mee mogen doen. En alle wagens die op de einde van de manier door mensen verplaatst werden, of door een ezel bijvoorbeeld, of door andere dierster. En dat peert, dat ben ik bijvoorbeeld al. Maar gaan niet de grote. Dus ja, dus in ieder geval geen wagens of trekkers of zo die ontiegelijk veel fijnstof uitstoten. Dat moet dus niet. Dankjewel, Stikbroek. We willen ook nog even de aanwezige persvest de winnaar bekendmaken onder embargo. Dat zal Tom Boesborg nog doen. Dus de groep uit Venlo. Ja, ik wil wat zeggen, we hebben ben van de subcommissie, toevallig ook de voorzitter humor. Waar we natuurlijk net gezien op het scherm dat we op moeten letten. Maar wat niet meug, om zeg maar het BCL niet een kwaad daglicht te stellen, is dat bijvoorbeeld in de groep het geleerd, want ik zag het alweer gebeuren dat ze erbij stonden dat die iets over zitter doen, dat kan niet. Zo kunnen een groep het beeg ook niks over heel zeggen. Dus het zien wel dingen waar we sterk op letten en desnoods holen we ze ter plekke. Maar maken we er alles van, want die zien met een optocht een biertje. Zien die van alles en nog wat het regelen dat hij wat sneller trekt. En die hebben er een handje van om gewoon groepen ook de route te zetten onder de optocht.
jij met hekken en zo op daar even maak voor, hoe dat precies gaat. Maar als dat er dus in zit, dus als een groep uit Maastricht iets zegt over een keer een keer, dan gaat het goed. Dus dat is een beetje het idee. Ik had ook nog een keer het woord gegeven aan Mark Bouwman zelf, maar dit wordt Wiertz en dit is schier onverstoorbaar. Daarom liep het me het beste om dadelijk in ieder geval het parcours van Doe Beter gewoon bekijken en te kijken of we als jury donderdag aan en opmerkingen bij hebben. Het moet natuurlijk, ja, het moet voor verschillende doeleinden geschikt zien, voor groepen, voor kleine wagens, voor peert, voor koolzendwagens, dat hebben we net al gehuurd. Dus de beug, de hellingen, dat komen we dadelijk allemaal van bovenaf bekijken. Je mag nog vragen stellen, de vragen aan Mark, kunnen via ons weer voorgespeeld. Ik denk inderdaad dat dit wel een aardig licht op de optocht heeft geholpen. Dank voor de duidelijke inzetting. Ik weet of er verder nog vragen zijn. Ik kan me hoogst niet voorstellen, maar misschien dat er mensen zijn die zeggen van ja, nou, ja. Ik heb begin. Twee vragen wat Pietico het hier uit. Eén voor één. Eerst even meneer. Twee vragen. Maastricht mocht niks over Kadir en Keer zeggen. En je zit dan in de vergelijking, maar dat zijn toch winnaars van vorig jaar, begreep ik? Of is het niet hetzelfde als wat ze toen in de optocht hebben gedaan? Nee, maar we zien gewoon gebeuren dat er stiekem toch dingen weer meegedragen die met elkaar te maken hebben. En die dus, zeg maar, kijk, dat is weer een jongen van B. En er is weer van alles gebeurd. En we willen gewoon niet dat naar aanleiding van de carnavalsoptocht in heel, dat er ergens ruzie ontstaat wie erop in Limburg. Dat het gehele karakter van het BCL-treffen zal dat dan schaaien. Dat is een beetje wat we willen voorkomen als jury. Dat begrijp ik. Maar het is dat het kopieën zijn van de laatste optocht. Dus wat ze toen hebben naar voren hebben gebracht, moeten ze nu ook weer laten zien. Ja, precies. Ja, oké. Ja. En dan, eigenlijk maar ik weet niet of je wel eens bij een optocht in Sittard ziet geweest. Nee. Of in Geleen. Nee. Meestal gaat het over. Ik zit dat gewoon meestal over Geleen. Ja. En die van Venlo, de ganse optocht van Venlo gaat over Tegelen. Ja. En de optocht van Tegelen is eigenlijk Venlo weer aan. En die winnen dan ook nog? Ja, meestal die de meeste punten, dat is lachen. Dus, maar omdat dit dus een goed Limburgse treffen is, moesten ze dat zien te voorkomen. Want voor de Sebets hebben ze dadelijk 2 provincies. En dan moeten we 2 zo'n optocht organiseren. Ja, dat is toch lastig. Dus ik loop even via UG dan. Wacht. Doe dat ondertiteling. Eerst toon het via UG, dan kun je het vertalen. Nou, misschien dat het verstandig is om die groepen die er toch al uitzetten, om die al van tevoren te nemen. Maar anders dan komen die misschien van niks. Ik stel maar wat vuur, die even vertalen. Nee, ik verstand zelf niet. Dus Ik heb wat geroepen. Ja, Mark had daarnaast het geroepen, waarvoor mijn dank. Ik heb het nog niet verstaan gehad. Maar om het antwoord samen te vatten, doen de mensen net met de creatie hoe ze het afgelopen jaar met geschitterd hebben.